Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 1 maart. De chaos op het University College Roosevelt in Middelburg lijkt compleet. Nadat eerder vrij plotseling een kwart van het personeel werd ontslagen, is diezelfde docenten nu toch weer gevraagd nog een tijdje te blijven. Oh nee, ja, we stellen het uit tot 1 juni. En we verwachten dat jullie verder gaan lesgeven, dat jullie gewoon doorgaan. En toen was natuurlijk iedereen volstrekt verbijsterd. We weten niet wat we moeten. De docenten weten niet wat ze moeten. Het lijkt erop dat niemand weet wat er precies aan de hand is. Of als mensen het weten, dat het in ieder geval niet gecommuniceerd wordt. De onderwijsinstelling moet bezuinigen omdat ze minder geld krijgen van het kabinet. En omdat zich voor volgend studiejaar minder studenten hebben aangemeld dan verwacht. Sindsdien is er veel onrust op het UCR. Ik ga er niet vanuit dat als we nu volgende week weer les gaan geven, dat er een ander gedrag komt vanuit het bestuur. En die zullen dus blijven ons verbazen en verbijsteren en verrassen. En dat is heel slecht voor het onderwijs. Dat is zeker. Ondertussen blijft bij de studenten vooral de zorg dat het mooie dat ze hebben opgebouwd misschien geen toekomst meer heeft. En de UCR-community, dat is niet zomaar een community die je op andere grote universiteiten kan vinden in Nederland. En al helemaal de band met Zeeland en alle kennis die in Zeeland ook plaatsvindt. Ik denk dat dat heel erg bijzonder is. En ik denk dat ik hier heel veel dingen heb geleerd die ik op andere universiteiten niet had kunnen leren. In de haven van Vlissingen-Oost heeft de douane eerder deze week bijna 2600 kilo cocaïne onderschept. De drugs met een waarde van 65 miljoen euro bevond zich tussen pallets met fruit dat uit Ecuador kwam. 5 mannen zijn aangehouden. Dit is de waarnemend burgemeester van Rijmerswaal, Jan Lutijn. Geboren en getogen in Krabbedijken, maar de afgelopen decennia burgemeester in het hele land. De huidige burgemeester van Rijmerswaal, José van Egmond, kondigde onlangs vrij plotseling haar vertrek aan. Drukte op de dijk van Westkapelle gisteravond, want heel even stonden er 7 planeten tegelijkertijd aan de hemel. We hebben nu de zon daar staan. Een klein beetje erboven staat de binnenplaneet Mercurius. De heldere planeet Venus, die wordt als eerste zichtbaar dadelijk. Gelijk een cruciale beginnersfout gemaakt, want ik maak net mijn lensdop open en ik heb mijn lens thuis laten liggen. Dus... Maar ze had geluk, want het was zo helder dat Mercurius zelfs zonder telescoop te zien was. Ik ben blij en ik ben ook blij met de belangstelling hier. Vind ik ook leuk, want daar doe je het voor. Een beetje toch het publiek laten zien wat voor moois er aan de hemel staat. Uit een peiling in opdracht van de PZC blijkt dat 2 op de 3 Zeeuwen het goed voor Zeeland vindt als Hugo de Jonge definitief de baan van commissaris van de Koning zou krijgen. Maar toch is niet iedereen enthousiast. Paul Riemeijer uit Vlissingen begon een petitie. Ik geloof iets van 1600 man hebben nu getekend. Ja, het mogen er wel meer zijn, want ja, ze moeten toch richting de 40.000, want dan kan ik het inleveren. Dan kunnen we er wat mee. Maar... Valt het een beetje tegen tot nu toe? Eigenlijk wel. Paul is vooral tegen de plannen van de Jonge om veel meer mensen naar Zeeland te halen. Eerst moet er gezorgd worden dat er genoeg huizen zijn en een goede infrastructuur. Pas dan kan Zeeland wat hem betreft groeien. Maar niet met 400.000 mensen, want daar hebben we de infrastructuur niet voor. Daar hebben we de ziekenhuizen niet voor. Daar hebben we de huizen niet voor. Mijn eigen kinderen kunnen geen huis krijgen of kopen. Hij is dus niet per se tegen groei, maar het moet niet te snel gaan. Riemeijer hoopt op 40.000 handtekeningen. Ja, dan heb je een vuist, daar kan je er wat mee. Dan kan je ermee naar Den Haag. Dan kan je zeggen van jongens, wat zijn jullie nou echt van plan met Zeeland? Want ik ben echt een Zeeuw en ja goed, je hoort het misschien niet, maar ja, het zit echt hier zo. Ja. Je wil eigenlijk Zeeland laten zoals het is? Eigenlijk wel. Ja, eigenlijk wel. Ja. Toch is volgens het provinciebestuur die bevolkingsgroei juist nodig om de voorzieningen in Zeeland op peil te houden. Stoomtrein Goes Borselen is op zoek naar nieuwe vrijwilligers. En daarom wordt er vandaag een wervingsdag gehouden. Ze zijn hier niet alleen op zoek naar nieuwe conducteurs, maar ook naar gastheren en gastvrouwen. Jan, u bent gastheer. Wat is er zo leuk aan om hier vrijwilliger te zijn? Het is een hele leuke groep enthousiaste mensen die samen met elkaar proberen het cultureel-historisch erfgoed in stand te houden. Heeft u zelf nou ook iets met treinen? Ik heb totaal niets met treinen, maar ik ben gek op geschiedenis en ik vind het leuk om mensen daarover te vertellen.
Een echte treinengek hoef je dus niet te zijn, maar de meeste vrijwilligers in Speon brak het niet aan wat treinenliefde. Als ik maar een beetje in de buurt van die treintjes ben en iets met nostalgie heb te maken. Kijk, moderne treinen vind ik mooi om te zien, maar de oudere generatie, ik ben ook zelf 60. Zou u niet zeggen? Nee. Het vrijwilligersbestand van de stichting is met 200 vrijwilligers al behoorlijk groot, maar er kunnen er altijd bij. Al is er wel een machinistenstop. Die werven we eigenlijk uit de bestaande vrijwilligers. Dus als iemand ambitie heeft om machinist te worden, dat kan. Maar dan begin je gewoon in de werkplaats en dan ga je ook leren hoe zo'n trein eigenlijk werkt. Maar die zoeken wij niet rechtstreeks. Wie ook nog vrijwilliger wil worden, maar de wervingsdag heeft gemist, je kan je nog het hele jaar door aanmelden. De zaalvoetballers van Groene Sterren uit Vlissingen zijn een stap dichter bij degradatie uit de Eredivisie gekomen. In de eigen Baskensburg werd er gisteravond met 8-4 verloren van Volendam. En dat ondanks een goede start van de ploeg van Asdine Bouvrai. 3 keer maar liefst kwam het op voorsprong in de eerste helft. Hier een doelpunt van Abdou Abdendi. Samen met Galit El Attash was hij in de eerste helft dus uitblinker namens Groene Ster. Maar na de rust gaat het mis. Komen de Volendammers beter in het spel. Mede dankzij deze Mike Zomerdijk wordt het binnen 3 minuten na de rust al 3-4. Doelpunt Robin Kwakman. Groene Ster is daarna niet bij machten die achterstand om te buigen. Sterker nog, wordt allemaal veel erger. Het krijgt de ene na de andere goal om de oren. Zelf scoort het na de rust slechts 1 keer. Het zorgt dus allemaal voor een 8-4 nederlaag tegen Volendam. Dus blijven de degradatieproblemen groot. Wij moeten gewoon blijven doorvechten. Ja, weet je, ieder punt, we hebben nog 7 wedstrijden te gaan. Theoretisch kan het gewoon nog en blijven we gewoon erin geloven. Volgende week Schaga thuis. Ja, dan moeten we het gewoon weer keihard laten zien. Groene Ster staat na de nederlaag op de 7e plaats in de verliezerspool van de Eredivisie. Een rustige dag om het weekend mee te beginnen met windkracht 2 tot 3 uit het noordoosten. Met soms vrij veel bewolking, maar zeker aan zee soms ook een paar brede opklaringen. En de zon kreeg gaandeweg de middag ook iets meer kans bij 7 à 8 graden als maximum. Een hoger drukgebied ligt vannacht en morgen ook boven ons en boven Zuid-Holland. En veel wolkenvelden zullen wel oplossen, maar dat geeft dan vannacht en morgenochtend kans op mistbanken. Minima vannacht van 0 tot -1 in Zeeuws-Vlaanderen en rond +1 elders. Morgenochtend is het verspreid dus mistig, maar het lost op en de middag is vrij zonnig. Er is dan een zwak tot matig windje uit noord tot noordoost en het wordt opnieuw zo'n 7 à 8 graden. Maandag is er weinig verandering. Dat betekent eerst kans op mistbanken en 's nachts lokaal een beetje vorst. Dinsdag komt er een zwakke westenwind, maar ook dat heeft weinig effect. Daarna wordt het wat zachter, met ook nog vrij vaak de zon erbij. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week. Met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.